met deze auto. Dat is een Corvette, of een Chevrolet C10 van 1964. Wat maakt die auto zo bijzonder? Nou, wat hij anders maakt, het is uniek. Ik heb hier geen tweede gezien die zo opgemaakt is als deze. Dus het is helemaal verbouwd. Weet je ook hoeveel van zijn op de wereld? Voor deze, nou dat kan ik jou niet zeggen. Maar deze is uniek, dit is er maar één. Superleuk. Heb je met een favoriete auto ergens? Nee, net echt. Nou, die platte en die dikke pick-up vind ik wel mooi. Heb je nog stiekem dromen die hier staan? Ik heb hem hier nog niet gezien, maar een Pontiac GTO vind ik wel mooi. Ja. Dus wie weet komt die er ooit nog. Oh, hoe is extra centjes hebben? Komt vast goed. Ja.